السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وكذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون इसका आयत का तर्जुमा यह है आयात का। De vertaling van de verzen luidt als volgt. Zeg, als Allah het had gewild, zou ik het jullie niet hebben voorgelezen. En hij zou het jullie ook niet hebben bekendgemaakt. Ik heb inderdaad een heel leven lang tevoren onder jullie geleefd. Zullen jullie het dan niet begrijpen? Wie is er dan onrechtvaardiger dan hij die een leugen tegen Allah verzint? Of hij die zijn tekenen als leugens beschouwt? Voorwaar, de zondaars zullen nooit voorspoedig zijn. Er werden verschillende aspecten van het leven en het karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam genoemd. Vandaag zullen zijn moraal, waarachtigheid, eerlijkheid en integriteit worden besproken. Onder de gebeurtenissen die betrekking hebben op het leven en het karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vinden we uitstekende voorbeelden van zijn waarachtigheid, zozeer zelfs dat zelfs zijn vijanden niet konden nalaten zijn uitzonderlijke niveau van eerlijkheid en waarachtigheid te erkennen. Allah de Almachtige heeft precies deze norm van zijn waarachtigheid beschreven in de verzen van de heilige Koran die ik zojuist heb voorgelezen, en hij droeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op om tegen hen te zeggen: ik heb nooit een leugen gesproken onder welke omstandigheden dan ook. Ik heb de waarachtigheid nooit verlaten en jullie zijn hiervan getuigen. Zou ik dan een leugen verzinnen tegen God de Almachtige door een religie te brengen die niet van God is? Dat is onmogelijk. Tegelijkertijd gaf hij zijn volgelingen ook de instructie dat nu jullie mij volgen en een eed hebben afgelegd om mij te gehoorzamen, moeten jullie zich houden aan de hoogste normen van waarachtigheid. Daarom moeten we vandaag allemaal onszelf in dit opzicht analyseren. Want het zijn juist deze zeer hoge normen van waarachtigheid die succes garanderen op elk moment van ons leven. En ze zullen ook de deuren voor ons openen voor tabligh. In verband met het zuivere leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schreef Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu op een bepaalde plaats of zei in een preek dat wat betreft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zien we dat zelfs zijn vijanden erkennen dat hij sadiq, namelijk waarachtig, en amin, betrouwbaar was. En ze hebben nooit enige beschuldiging tegen hem geuit.
In feite getuigden zelfs de meest fervente vijanden van zijn zuiverheid en waarachtigheid. Zo werd er bijvoorbeeld een bijeenkomst gehouden in Mekka om te besluiten wat er gezegd moest worden tegen bezoekers die Mekka bezochten en die naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroegen. Ze zeiden dat ze het eens moeten worden over één enkel antwoord, zodat er geen oneenigheid zou zijn, aangezien ze al vernederd werden, omdat de een het ene zei en de ander iets anders. Dus wanneer mensen komen voor de hajj, moeten ze één antwoord afspreken. Daarop stelde een van hen voor om te zeggen dat hij de gewoonte heeft om te liegen, en dat alles wat hij zegt onwaar is. Toen hij dit hoorde, stond een man genaamd Nazr bin Harith op en zei: dit mag niet gezegd worden. Als je dit zegt, zal niemand je geloven. Mensen zullen daarop reageren door te zeggen dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam in zijn jeugd onder jullie leefde. En dat hij in die tijd werd beschouwd als de meest rechtschapen onder jullie. De meest waarachtige en de meest betrouwbare. Tot wanneer, toen het haar bij zijn slapen grijs begon te worden, en hij jullie de leer bracht die hij bracht, dat wil zeggen de leer van de islam, begonnen jullie te zeggen dat hij een leugenaar is. Bij God, onder dergelijke omstandigheden, kan hij geen leugenaar zijn. Toen ze het antwoord van deze persoon hoorden, erkenden ze allemaal hun fout en begonnen ze in plaats daarvan aan een ander bezwaar te denken. Wat een waarachtige uitspraak deed die man. Als ze eerder ooit leugens hadden toegeschreven aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dan had iemand dit misschien voor waar kunnen houden. Maar aangezien ze hem zijn hele leven lang als waarachtig hadden beschouwd, hoe kon iemand dan plotseling geloven in de beschuldiging dat hij een leugenaar was? Evenzo toen Heraklius Abu Sufyan vroeg naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam of hij ooit een leugen had verteld, antwoordde Abu Sufyan: tot op de dag van vandaag heeft hij nooit gelogen. Hij zei dat hij de woorden tot op de dag van vandaag alleen had toegevoegd om enige twijfel te laten bestaan, waarmee hij misschien suggereerde dat hij in de toekomst zou kunnen liegen. Evenzo bij een andere gelegenheid beklimde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een berg en riep de mensen bijeen. Ik heb dit voorval ook al eerder genoemd, maar nu is het in verband met zijn waarachtigheid. Toen ze bijeengekomen waren, zei hij: als ik jullie zou vertellen dat in die en die vallei een leger zich heeft verzameld en op het punt staat jullie aan te vallen, zullen jullie mij dan geloven? Ze antwoordden: ja, we zouden je geloven. Ook al was het onmogelijk dat zo'n groot leger zich zo dicht bij Mekka zou verzamelen, zonder dat de mensen daarvan op de hoogte waren. Het feit dus dat ze bereid waren zelfs zo'n bewering te geloven die uiterlijk onmogelijk leek. Het was onmogelijk dat zo'n incident zou plaatsvinden. Alleen al door het uit zijn mond te horen, toont aan dat ze zo'n vast geloof in zijn oprechtheid hadden. Dat ze het onmogelijk achten dat hij zou liegen of bedriegen. Om dit punt verder toe te lichten, zegt Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu: wat was er aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat zelfs zijn tegenstanders beïnvloedde? Aanvankelijk werden ze niet beïnvloed door de heilige Koran. De leer van de heilige Koran had niet onmiddellijk invloed op hen, op een manier die hen ertoe zou brengen naar de leer te handelen of zich aan hem te onderwerpen. Wat hen eerder beïnvloedde, was het vroegere leven van Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hij had onder hen geleefd. Zij waren getuigen geweest van zijn eerlijkheid, zijn oprechtheid, zijn medeleven met de mensheid en zijn opofferingsgezindheid, en dit was wat indruk op hen maakte. Voor zijn aanspraak verbood hij hen niet openlijk om partners aan God toe te schrijven, omdat het gebod van Allah nog niet was gekomen. Hij was echter zelf nooit een polytheïst. De voortreffelijkheid van zijn gedrag en zijn levenswijze zelf hadden hun uitwerking, en deze invloed werkte stilletjes in hen. Dat wil zeggen, dit beïnvloedde de mensen. Zijn rechtschapenheid, zijn voorbeeld en zijn nobele karakter hadden zeer zeker invloed op de mensen. En zij konden hun ogen niet opheffen om zich ertegen te verzetten. Zoals eerder vermeld. Toen hij de berg in Mekka beklom en de mensen riep en zei: als ik jullie zou vertellen dat er een groot leger naderend is, zouden jullie me dan geloven?
ook al was zoiets onmogelijk. Antwoordde het volk, ja, we zouden je geloven. Ze zeiden dit omdat ze wisten dat hij nooit leugens had gesproken. Ze zeiden, we hebben je nog nooit een leugen horen uitspreken. Je bent altijd betrouwbaar geweest en hebt altijd de waarheid gesproken. Daarom zouden we dit ook geloven. Hij vervolgt, op dat moment zei hij, als dat het geval is, dan vertel ik jullie nog iets anders dat waar is. En die waarheid is dat God één is en dat het kwaad is om partners aan hem toe te schrijven. Aanbid de ene God en verzaak shirk. Anders zal er een straf over jullie komen. Deze uitspraak had niet op iedereen dezelfde invloed. Zijn leven had hen beïnvloed. Zijn daden, zijn oprechtheid, zijn rechtschapenheid en zijn goedheid hadden indruk op hen gemaakt. Maar toen deze bewering werd gepresenteerd, accepteerden ze die niet en verwierpen ze die. Daarom is het echte punt dat iemands voorbeeld en gedrag zodanig moeten zijn dat het mensen beïnvloedt. Wanneer dit gebeurt, dan creëert Allah de Almachtige op een gegeven moment de middelen, waardoor de wegen van de prediking van tabligh zich openen en diezelfde mensen die ooit tegenstanders waren, beginnen de islam te omarmen en de ware leer van de islam te begrijpen. De beloofde Messias ﷺ zegt, God de Almachtige schonk onze meester en leider, de heilige profeet Mohammed ﷺ, die de leider was van de rechtvaardigen, overwinning en steun door vele soorten goddelijke hulp. Hoewel hij in het begin, net als Mozes a.s. en Jezus a.s., ook voorbestemd was om de beproeving van de migratie te ondergaan, bevatte juist die migratie de kiemen van triomf en overwinning. Daarom, o vrienden, begrijp met zekerheid dat een rechtvaardig persoon nooit vernietigd wordt. Wanneer twee partijen elkaar tot vijanden worden en hun vijandschap tot het uiterste drijven, dan ontvangt de partij die in de ogen van de Almachtige God rechtvaardig en godvrezend is, hulp uit de hemel. Op deze manier worden door een hemels besluit religieuze geschillen uiteindelijk beslecht. Er wordt een beslissing genomen in religieuze geschillen. Denk er eens over na hoe onze meester en leider, onze profeet Mohammed ﷺ, voor het eerst in Mekka verscheen in een staat van zwakte. Op dat moment waren de ongelovigen zoals Abu Jahl op het hoogtepunt van hun macht en honderdduizenden mensen waren doodsvijanden geworden van de heilige profeet ﷺ. Wat was het dan uiteindelijk dat onze heilige profeet ﷺ de overwinning en het succes bezorgde? Begrijp zeker dat het zijn waarachtigheid, oprechtheid, zuiverheid van hart en eerlijkheid was die tot deze triomfen heeft geleid. De beloofde Messias ﷺ zegt verder, Allah de Verhevene richt zich tot onze heilige profeet ﷺ en zegt, en jij bezit zeker hoge morele deugden. Dit betekent dat allerlei nobele eigenschappen, vrijgevigheid, moed, rechtvaardigheid, barmhartigheid, vriendelijkheid, waarachtigheid en standvastigheid in u verenigd zijn. Kortom, alle eigenschappen die in het menselijk hart te vinden zijn, zoals beleefdheid, bescheidenheid, eerlijkheid, edelmoedigheid, eer, standvastigheid, kuisheid, onthouding, matigheid, medeleven, dat wil zeggen mededogen voor anderen, evenals moed, vrijgevigheid, vergevensgezindheid, geduld, welwillendheid, oprechtheid, loyaliteit enzovoort. Wanneer deze natuurlijke eigenschappen op de juiste plaats en gelegenheid tot uiting komen onder leiding van wijsheid en bezinning, worden ze gezamenlijk akhlaq genoemd, namelijk morele uitmuntendheid. Daarom betekent een goede moraal niet simpelweg iemand beleefd begroeten of een groet aanbieden. Integendeel, volgens het voorbeeld van de heilige profeet ﷺ is ware morele uitmuntendheid de manifestatie van alle deugden en het juiste gedrag in alle omgang met mensen. Hierop moet de aandacht worden gericht. De heilige profeet ﷺ kwam om de waarheid in de wereld te verspreiden. Daarom spoorde hij bij verschillende gelegenheden ook degenen die in hem geloofden aan om standvastig te blijven in de waarheid. In een overlevering vertelt Hazrat Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dat de boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam zei: eerlijkheid is jullie plicht, want de waarheid leidt tot rechtschapenheid.
En rechtschapenheid leidt naar het paradijs. Een persoon blijft de waarheid spreken en streeft ernaar zich aan de waarheid te houden, totdat hij door Allah tot een siddiq, een waarachtig persoon, wordt verklaard. En pas op voor leugens, want leugens leiden tot slechtheid en slechtheid leidt tot het vuur. Een mens blijft liegen en volhardt in leugens, totdat hij door Allah tot leugenaar wordt verklaard. Wanneer hij tot leugenaar wordt verklaard, is hij voorbestemd voor het vuur. Dit is dus een zaak van grote vrees. Een andere overlevering van Hazrat Abdullah, waarin hij verklaart dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: liegen is nooit toegestaan, onder welke omstandigheden dan ook. Nog serieus, nog voor de grap. Sommige mensen beweren dat ze een grapje maakten toen ze logen. Zelfs als grap is het niet toegestaan. Het is evenmin toegestaan dat iemand een belofte doet aan zijn kind en die vervolgens niet nakomt. Eerlijkheid leidt tot rechtschapenheid en rechtschapenheid leidt tot het paradijs. Ongetwijfeld leidt leugen tot het kwaad en het kwaad leidt tot het vuur. Over een waarachtig persoon wordt gezegd dat hij de waarheid sprak en het goede deed. En over een leugenaar wordt gezegd dat hij loog en kwaad deed. Allama Razi legt vers 119 van Surat At-Tawbah uit, waarin staat: dat wil zeggen, o gij die gelooft, vrees Allah en wees met de waarachtigen. In het commentaar op dit vers stelt Allama Razi dat een man naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik wil wanpraktijken vermijden, maar ik ben erg verslaafd aan drinken, overspel, diefstal en liegen. Ik ben zwaar verstrikt in deze gewoonten, terwijl mensen zeggen dat u dergelijke praktijken als onwettig hebt beschouwd. Ik zou graag in u willen geloven, maar u hebt verklaard dat deze praktijken onwettig zijn, maar ik heb veel van zulke zwakheden. Ik heb niet de kracht om ze allemaal op te geven. Als u mij toestaat er slechts één te behouden, zal ik het geloof aanvaarden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: geef dan het liegen op. De man stemde toe en aanvaardde de islam. Nadat hij afscheid had genomen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, werd hem wijn aangeboden. Hij bedacht dat als hij zou drinken en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem er later naar zou vragen, zou hij ofwel moeten liegen en daarmee zijn belofte breken, of de waarheid vertellen en straf ondergaan. Dus onthield hij zich ervan. Vervolgens werd hij verleid tot overspel en dacht hij op dezelfde manier na en zag hij ervan af. Hetzelfde gebeurde met diefstal. Hij keerde terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: wat u mij opdroeg was voortreffelijk. Toen u mij verbood te liegen, werden alle andere deuren naar de zonde voor mij gesloten. Zo bekeerde hij zich van alle kwaad. Wat betreft de bekering tot de islam van Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu, staat vermeld dat de moeder der gelovigen, Hazrat Salma radiyallahu anha, vertelt dat Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu een naaste en oprechte vriend van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door God de Almachtige werd aangesteld, gingen de leiders van de Quraysh naar Hazrat Abu Bakr en zeiden: je metgezel is gek geworden, na'udhu billah, God verhoede het. Hij vroeg wat er was gebeurd. Ze zeiden dat hij de mensen in de heilige moskee opriep tot tawhid, tot één God, en beweerde een profeet te zijn. Hazrat Abu Bakr vroeg of hij dit werkelijk had gezegd. Ze antwoordden bevestigend en verklaarden dat hij dit in de heilige moskee verkondigde. Daarop ging Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en klopte op zijn deur en wenkte hem naar buiten te komen. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar buiten kwam, vroeg Hazrat Abu Bakr: O Abul Qasim, wat is dit dat ik over u heb gehoord? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: O Abu Bakr, wat heb je over mij gehoord? Hazrat Abu Bakr antwoordde: ik heb gehoord dat u de eenheid van God verkondigt en dat u een profeet van God bent.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bevestigde dit en zei: Ja, o Abu Bakr, mijn Heer, de Machtige en Verhevene, heeft mij aangesteld als brenger van blijde tijdingen en als waarschuwer, en heeft mij de vervulling gemaakt van het gebed van Abraham alayhi salam, en heeft mij verheven voor de hele mensheid. Hazrat Abu Bakr antwoordde: Bij Allah, ik heb u nooit zien liegen. U bent het meest waardig om profeet te zijn vanwege uw betrouwbaarheid, uw nobele karakter, uw handhaving van de familiebanden en uw goede daden. Steek uw hand uit, zodat ik u trouw kan zweren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stak zijn hand uit en Hazrat Abu Bakr zwoer hem trouw, getuigde van zijn waarheid en verkondigde dat de leer die hij bracht de waarheid was. Bij Allah, Hazrat Abu Bakr stelde niet uit en aarzelde niet toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem uitnodigde tot de islam. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt hierover: Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn aanspraak op het profeetschap maakte, was Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu naar Syrië gereisd. Op zijn terugweg was hij nog onderweg toen hij toevallig iemand tegenkwam. Hazrat Abu Bakr vroeg hem naar de omstandigheden in Mekka en vroeg hem of er recent nieuws was. Het is algemeen bekend dat wanneer iemand terugkeert van een reis, hij zijn landgenoten zal vragen naar de toestand in zijn thuisland. De man antwoordde: Het nieuws is dat je vriend, Mohammed sallallahu alaihi wasallam, beweert een profeet te zijn. Zodra Hazrat Abu Bakr dit hoorde, antwoordde hij: Als hij zo'n aanspraak heeft gedaan, dan is hij inderdaad oprecht. Dit toont aan in hoeverre, in welke mate Hazrat Abu Bakr een hoge dunk had van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij voelde geen behoefte om een wonder te vragen. In werkelijkheid zal alleen iemand die niet op de hoogte is van de omstandigheden van een bewerende persoon, of die geen band met hem heeft, vragen om een wonder te zien ter bevrediging van zijn hart. Maar wat betreft degene die geen bezwaar heeft, wat heeft hij aan een wonder? Kortom, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu bevestigde zijn geloof in de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, nog voordat hij naar huis was teruggekeerd. Toen hij in Mekka aankwam, meldde hij zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en vroeg: Hebt u beweerd een profeet te zijn? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Ja, dat klopt. Hierop zei Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu: Wees getuige dat ik de eerste ben van degenen die uw waarachtigheid hebben bevestigd. Op een ander moment legt de beloofde Messias sallallahu dit op de volgende manier uit: Het is inderdaad een groot geluk om de boodschap vanaf het begin te aanvaarden. Want wie deze niet in de vroegste periode aanvaardt, bezit geen echte verdienste of voortreffelijkheid. Wie de boodschap hoort en aanvaardt en vanaf het begin trouw beloofde, is waardig en van nature gezegend. Iemand die zich bezighoudt met ontwijkingen en argumenten heeft geen verdienste, noch enige deugd. Maar wanneer God zelf de zaak openbaar maakt, dan beginnen zelfs stenen en bomen te getuigen. Dat wil zeggen, wanneer alles volledig duidelijk wordt, wanneer er tekenen beginnen te verschijnen, dan begint bij aanvaarding vrijwel alles deze waarheid te aanvaarden. De persoon van grotere waarde is echter degene die het allereerst aanvaardt, zoals Hazrat Abu Bakr deed. Hij eiste geen enkel wonder. Hij had die bewering inderdaad nog niet eens in de gezegende woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf gehoord, maar toch geloofde hij. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam vertelt vervolgens het volledige verslag dat Hazrat Abu Bakr op handelsreis was gegaan en onderweg ontmoette Hazrat Abu Bakr een man en vroeg naar het laatste nieuws. De man vertelde hem dat zijn vriend had beweerd een profeet te zijn. Toen hij dit hoorde, zei Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu: Als hij beweert een profeet te zijn, dan is hij oprecht. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zegt verder: Denk goed na over het feit dat Hazrat Abu Bakr niet vroeg om enig teken of wonder, maar geloofde onmiddellijk toen hij het hoorde. Hij had de bewering niet eens rechtstreeks van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf gehoord, maar alleen via een ander. En toch aanvaardde hij het onmiddellijk. Wat een buitengewoon geloof was dit. Alleen al bij het horen van het verslag dat aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd toegeschreven, hield hij geen enkele mogelijkheid van leugen in gedachten. Hij hoorde het verslag van zijn bewering en aanvaardde het, want hij wist dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit een leugen zou kunnen uitspreken. Merk op dat Hazrat Abu Bakr geen enkel teken eiste. Het was om deze reden dat hem de titel Siddiq werd gegeven. Iemand die bol staat van waarachtigheid.
Alleen al door zijn gelaat te zien, erkende hij dat hij niet vals kon zijn. Het erkennen van de waarachtigen en het aanvaarden van hen is dus geen moeilijke zaak, want hun tekenen zijn duidelijk. In dit verband zegt Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu anhu op een bepaald moment: ik kan de getuigenis van Hazrat Khadija niet negeren, die zij aflegde aan het allereerste begin van de aanspraak van het profeetschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de goddelijke roeping hoorde en besefte dat de hele wereld zich tegen deze boodschap zou verzetten, en toen hij zei: Khadija, ik vrees voor mijn leven, antwoordde zij: verheug u bij Allah, hij zal u nooit te schande maken. Hazrat Khadija zei: laat de mensen zeggen wat ze willen, u moet troost putten. Als dit inderdaad waar is, dan zal Allah u nooit te schande maken. Want u onderhoudt altijd de familiebanden, u spreekt de waarheid. U draagt de lasten van hen die in nood verkeren. U zorgt voor de behoeftigen, u toont gastvrijheid. En u helpt bij diverse deugdzame doelen. Hazrat Khalifatul Masih I zegt: denk na over de getuigenis van een 55-jarige dame, die een medeburgeres en landgenote was, die 15 jaar met hem getrouwd was. De getuigenis van Khadija op zo'n moment, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bedroefd en bezorgd was, is het waard om diep over na te denken. Als deze eigenschappen niet werkelijk in hem aanwezig waren geweest, zou haar uitspraak nooit hebben gediend als een bron van troost. Tijdens de periode van volledige boycott, opgelegd door de ongelovigen in Shaib Abi Talib, toen het 3e jaar naderde, vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, nadat hij door Allah de Almachtige was geïnformeerd aan zijn oom Abu Talib, dat het document van de boycott door de Banu Hashim, dat aan de Kaaba hing, door termieten was aangevreten, behalve het gedeelte waarin de naam van Allah de Almachtige werd genoemd. Abu Talib had zo'n vast geloof in de woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat hij tegen zijn broer zei: bij Allah, Mohammed sallallahu alaihi wasallam heeft nooit een leugen tegen mij gesproken. Vervolgens ging hij met hen naar de leiders van de Quraysh en zei: mijn neef, die mij nooit een leugen heeft verteld, heeft mij verteld dat Allah termieten op jullie documenten heeft gezet. En die hebben het weggevreten, behalve het gedeelte waarin de naam van Allah wordt genoemd. Als mijn neef de waarheid spreekt, dan moeten jullie besluit tot boycott intrekken. Maar als blijkt dat hij liegt, zal ik hem aan jullie overleveren. En je mag hem doden of sparen, zoals je wilt. Ze zeiden: dit is inderdaad rechtvaardig. Toen het document werd onderzocht, bleek het precies zo te zijn als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gezegd. En zo werden de Quraysh vernederd voor hun volk. Op een bepaald moment stuurden de Quraysh een van hun leiders, Utba, als vertegenwoordiger naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij zei: waarom spreekt u kwaad over onze goden en verklaart u onze voorvaderen misleid te zijn? Wat je ook wenst, wij zullen het vervullen. Het enige wat je hoeft te doen is afzien van deze uitspraken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam luisterde geduldig en in stilte. Toen Utba klaar was met spreken, reciteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam enkele versen uit Surah Hamim as-Sajda. Toen hij bij het vers kwam: ik waarschuw je voor een straf zoals die van Aad en Thamud, onderbrak Utba hem en zei: dat is genoeg. Vervolgens keerde hij terug naar zijn metgezellen en zei tegen de Quraysh: ik weet dat wanneer Mohammed sallallahu alaihi wasallam spreekt, hij nooit een leugen spreekt. Ik vrees dat een dergelijke straf jullie zal overkomen. Er is ook de getuigenis van Abu Jahl. Hazrat Ali radiyallahu anhu vertelt dat Abu Jahl tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wij noemen u geen leugenaar, integendeel, wij verwerpen wat u hebt gebracht. Dat wil zeggen, wij verwerpen uw religie. In een andere overlevering wordt vermeld dat op de dag van Badr, Akhnas bin Sharik Abu Jahl ontmoette en zei: o Abu al-Hakam, er is hier niemand behalve jij en ik die ons gesprek kan horen. Vertel me eerlijk of Mohammed sallallahu alaihi wasallam waarachtig is of een leugenaar.
Abu Jahl antwoordde, bij Allah, Mohammed sallallahu alaihi wasallam is zeker waarachtig en hij heeft nooit een leugen gesproken. In één geval stelt Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu vast, hebben de vijanden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun boodschapper niet erkend en hem in plaats daarvan verworpen? Dat wil zeggen, hoe verbazingwekkend is het feit dat ze 40 jaar lang Mohammed sallallahu alaihi wasallam, de boodschapper van Allah, hebben geobserveerd. Ze waren getuigen van zijn zeden en gewoonten. En door hun eigen directe getuigenis erkenden zij dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een uitzonderlijk waarachtig persoon was. Maar toen deze waarachtige man verklaarde, ik ben door God gezonden om jullie te leiden, kwamen zij in opstand tegen hem. Als een vreemdeling zo'n bewering had gedaan, zou men hem kunnen vrijstellen. En men had kunnen aannemen dat aangezien hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet had gezien, hij daarom beweerde dat hij een bewering had verzonnen tegen Allah de Almachtige. De inwoners van Mekka echter, voor wie het gehele leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als een open boek voor hen lag, hoe kwamen zij er dan toe om hem tot bedrieger te verklaren? Hoe was het mogelijk voor hen om hem een leugenaar te noemen, terwijl ze in hun hart wisten dat hij oprecht was? Wat een grote vijand was Abu Jahl van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit getuigenis werd eerder ook al genoemd. Toch gaf zelfs hij op een bepaald moment toe, zoals verteld door Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu, wij noemen u geen leugenaar, maar we verwerpen de leer die u hebt gebracht. Zelfs het hart van zo'n fel tegenstander en kwaadaardig persoon als Abu Jahl was niet bereid om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een leugenaar te noemen. Het was alsof zijn geweten hem verwijten maakten bij de gedachte hem een leugenaar te noemen. En zijn hart beefde bij de ernst van zo'n verachtelijke daad. Daarom nam hij zijn toevlucht tot het excuus dat hij de leer van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verwierp en hem niet een leugenaar noemde. Dit komt overeen met het spreekwoord, een excuus voor zonde is erger dan de zonde zelf. Niettemin toont het de diepe indruk die de waarachtigheid en integriteit van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelfs in de harten van de felste tegenstanders had gevestigd. Umayya bin Khalf behoorde ook tot zijn felste tegenstanders, maar bij één gelegenheid ontsnapten deze woorden aan zijn lippen. Bij God, wanneer Mohammed sallallahu alaihi wasallam spreekt, spreekt hij alleen de waarheid. Hij liegt niet. Er wordt gezegd dat ware betovering dat is wat de ander volledig in zijn ban houdt. Hoe groot is dan deze betovering van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat zelfs zijn vijanden gedwongen waren zijn waarachtigheid en integriteit te erkennen. Hazrat Abdullah bin Salam radiyallahu anhu vertelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Medina aankwam, de mensen zich haasten om hem te ontmoeten. Er werd aangekondigd, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam is gearriveerd. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam is gearriveerd. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam is gearriveerd. Dit werd 3 keer aangekondigd. Vervolgens zegt hij, ook ik ging met de mensen mee om hem te zien. Toen ik goed naar zijn gezicht keek, zag ik dat zijn gelaat niet dat van een leugenaar was. De allereerste woorden die ik hem hoorde zeggen waren, o mensen, maak er een gewoonte van elkaar te begroeten met de groeten van vrede. Maak er een gewoonte van salam te zeggen tegen elkaar. Geef anderen te eten, onderhoud de familiebanden en bid 's nachts wanneer de mensen slapen. Jullie zullen in vrede het paradijs binnengaan. Er is ook getuigenis van de Joden van Medina. Er was een pact van wederzijdse samenwerking tussen de moslims en de Joodse stam van Banu Qurayza. Tijdens de slag van de gracht ging het hoofd van Banu Nadir, Huyay bin Akhtab, naar Ka'ab bin Asad Qurazi, de leider van de Banu Qurayza-stam, en probeerde hem over te halen om zijn overeenkomst met de moslims te verbreken en de Quraysh te helpen, zodat de moslims verslagen zouden worden. Bij die gelegenheid verklaarde Ka'ab bin Asad, die de leider van de Banu Qurayza was en een tegenstander van de moslims: ik heb een verbond met Mohammed sallallahu alaihi wasallam en ik zal deze overeenkomst nooit verbreken. Ik heb niets anders in hem gezien dan loyaliteit en oprechtheid.
Evenzo wordt overgeleverd dat Ubayd bin Umair vertelt dat hij iemand tegen Hazrat Ibn Umar hoorde zeggen: heb je niet gehoord dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: ik spreek inderdaad op luchtige toon, maar zelfs dan spreek ik niets anders dan de waarheid. Hij antwoordde: ja. Bahaz bin Hakim vertelt van zijn grootvader dat hij de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam hoorde zeggen: wee degene die spreekt en liegt, zodat mensen erom kunnen lachen. Wee hem, wee hem. Zo werd zelfs de geringste leugen door hem strikt verboden. En hij gaf er een strenge waarschuwing tegen. Hazrat Abdullah bin Amr radiyallahu anhu vertelt: wat ik ook hoorde van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam schreef ik op, met de wens het in mijn geheugen te prenten. Toen hielden de Quraysh me tegen en zeiden: schrijf je alles op wat je hoort, terwijl de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam een mens is? Hij spreekt ook in woede als in vreugde. Dus zag ik ervan af om te schrijven. Daarna vertelde ik dit aan de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Hij wees met zijn vinger naar zijn mond en zei: blijf schrijven. Toen wees hij naar zijn mond en zei: bij hem in wiens hand mijn leven is, er komt niets uit behalve waarheid en rechtschapenheid. Zo gaf hij de instructie dat het inderdaad geschreven moest worden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waarschuwde tegen leugens, zelfs in hun meest subtiele vorm. Dit is ook eerder vermeld. In een overlevering wordt vermeld dat Hazrat Abdullah bin Amir zegt: op een dag riep mijn moeder mij, terwijl de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam bij ons thuis was. Ze zei: kom hier, ik zal je iets geven. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam vroeg haar: wat ben je van plan hem te geven? Ze antwoordde: ik zal hem een dadel geven. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei tegen haar: als je hem niets had gegeven, zou er een leugen tegen je zijn opgetekend. Hij hechtte zoveel waarde aan waarachtigheid. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt: de persoonlijke status van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot waarachtigheid was zo verheven, dat zijn eigen volk hem de titel as-Siddiq, de waarachtige, had gegeven. Hij spoorde zijn gemeenschap voortdurend aan om standvastig te blijven in de waarachtigheid. Hij bezat zelf een verheven rang in dit opzicht. Maar hij droeg zijn volgelingen ook op zich strikt aan de waarachtigheid te houden en streefde ernaar hen te verheffen tot zo'n verheven norm van eerlijkheid, die volledig vrij zou zijn van zelfs maar de geringste smet van leugen. Hij zei dat de waarheid leidt tot gerechtigheid en gerechtigheid leidt een mens naar het paradijs, en dat het hoogste niveau van waarheid is dat iemand de waarheid blijft spreken totdat hij als waarachtig wordt beschouwd, zelfs in de ogen van Allah. Op een keer werd een man als gevangene voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gebracht, die verantwoordelijk was geweest voor de moord op vele moslims. Hazrat Umar was van mening dat deze man de doodstraf verdiende en keek herhaaldelijk naar het gezicht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in de hoop op een teken zodat hij hem zou kunnen executeren. Toen de man uiteindelijk werd vrijgelaten en vertrok, zei Hazrat Umar radiyallahu anhu: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, hij verdiende de dood. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: als hij de dood verdiende, waarom heb je hem dan niet gedood? Hazrat Umar antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, als u met uw ogen een teken had gegeven, zou ik dat hebben gedaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: een profeet handelt niet bedrieglijk. Hoe zou het kunnen zijn dat ik vriendelijk tegen hem zou spreken, terwijl ik met mijn ogen een teken zou geven voor zijn executie? Dat zou bedrog zijn, en zulk gedrag is onmogelijk voor mij. Zo stelde hij dergelijke normen van waarachtigheid en eerlijkheid vast, die zelfs zijn vijanden niet anders konden dan erkennen. Zo ook droeg hij zijn volgelingen op om de hoogste normen van waarachtigheid na te streven. Daarom is het vandaag de plicht van elke Ahmadi om zichzelf te analyseren en na te denken over zijn eigen normen van waarachtigheid en ernaar te streven om eventuele zwakheden daarin weg te nemen. Moge Allah de Almachtige ons het vermogen daartoe schenken. Na het gebed zal ik ook een begrafenis in afwezigheid leiden voor Shahida Ahmed Sahiba, de echtgenote van Mirza Nasim Ahmed Sahib, die onlangs op 91-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Musia. Ze was de dochter van Nawab Abdullah Khan Sahib en Sahibzadi Amatul Hafiz Begum Sahiba, die de kleindochter was van de beloofde Messias al-Islam.
Ze laat 4 zonen achter. Haar oudste zoon, Nauman, schrijft dat iedereen getuigt van haar diepe genegenheid en voorbeeldige vriendelijkheid jegens anderen. Hij vertelt dat ze altijd verlangde naar een huis vol mensen. En ze had een grote passie voor gastvrijheid. Ze wenste zelfs een groter huis met meer kamers, zodat er meer gasten gemakkelijk konden worden ondergebracht. Ook haar jongste zoon Rizwan schrijft dat ze vele nobele eigenschappen bezat. Er blijven berichten binnenkomen van mensen met allerlei achtergronden, rijk en arm, jong en oud, die getuigen van hoe ze haar liefde met iedereen deelde en persoonlijke banden met hen smeedde. Ze had een natuurlijk verlangen om anderen te helpen, een liefdevol karakter en wist de harten van iedereen te veroveren. Ze toonde met name bijzondere zorg voor mensen die met moeilijkheden of tegenslagen te maken hadden en stond altijd aan de kant van de zwakkeren. Ze adviseerde haar kinderen ook om de zwakkeren te steunen. Ze bezat een opmerkelijke vastberadenheid en moed. Iets wat ik zelf ook heb gezien, dat ze grote vastberadenheid had, mashallah. Haar zus, Fawzia Shamim Sahiba, die als Sadr Lajna Lahore heeft gediend en momenteel wellicht ook als Sadr Lajna fungeert, zegt dat als ze haar in een paar woorden zou moeten samenvatten, zou ze haar omschrijven als de belichaming van opoffering, geduld, moed en liefde. Haar schoondochter Amatul Wakil schrijft dat haar gastvrijheid bijzonder opvallend was. Dit is door al haar kinderen en ook door vele anderen vermeld. Dat haar manier van gasten ontvangen volledig vrij was van aanstellerij. In haar latere jaren maakte ze een val waardoor ze een heupblessure opliep, waarna ze aan een rolstoel gekluisterd was. Toch doorstond ze haar ziekte met groot geduld en dankbaarheid en sprak nooit ook maar de minste klacht uit. Ze was een moedige patiënte en bezorgde anderen nooit enige ongemak. Haar kleindochter Khadija heeft ook geschreven over haar gastvrijheid. En ook dat ze een liefdevolle en medelevende dame was en dat ze de laatste jaren de recitatie van de heilige Koran 2 of 3 keer per maand voltooide. Ze had veel medeleven met de armen en raadde anderen ook aan om voor hen te bidden. De dochter van haar nicht, Neha, die hier woont, schrijft dat ze onder alle omstandigheden een positieve instelling behield, elk moment van het leven koesterde en goed voor het huishoudelijk personeel zorgde, alsof ze haar eigen familie waren. Dit heb ik ook opgemerkt. Dat ze vermeed om negatief over anderen te spreken, of iets te zeggen dat iemands gevoelens zou kunnen kwetsen, altijd rekening houdend met de gevoelens van anderen. Er wordt verteld dat toen een van haar huishoudelijke bedienden het huis verliet om te trouwen, ze verdriet voelde, zoals men dat doet bij het vertrek van de eigen dochter, omdat het huis nu leeg zou aanvoelen. Vaak zijn er deugden die tijdens iemands leven verborgen blijven, maar pas achteraf bekend worden door degenen die ze hebben ervaren. Zij behoorde tot zulke mensen. Moge Allah de Almachtige haar vergeving schenken en genadig voor haar zijn. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر